We staan aan de vooravond van een nieuwe stap in de menselijke evolutie. Aap, nootmies, mens, robot. Het is met AI, net zoals met alle technologieën, dat het voor goed en slecht gebruikt kan worden. Ik beloof je, als je snapt hoe een gloeilamp werkt, dan snap je zo meteen hoe alle computerprogramma's in de geschiedenis van de mensheid hebben gewerkt en hoe AI werkt. Ja, en als het echt allemaal misgaat, kan je niet deze even bellen. Zodat kunstmatige intelligentie zelfs begrijpt wat er op plekken als dit aan de hand is. In het woordenboek aardbei, aardbeving en aardbol staan vlak naast elkaar, maar hebben heel weinig met elkaar te maken. Dat vinden computers lastig. Kijk, de zin Diederik eet een appel en hij is lekker, snap ik natuurlijk dat je denkt, hij is lekker. Of is het de appel? Nou, daar moet je een computer een beetje mee helpen. Misschien wel de allerbelangrijkste vraag uit de wetenschap is, hoe zijn we van dode atoompjes gegaan naar leven? Hoe is die stap gegaan? Hoe ga je van elektrische stroompjes naar een app? Zonder computers zouden we allemaal binnen een paar dagen sterven. We hadden geen eten, geen drinken, geen water, geen functionerende economie. We hadden helemaal niks.